Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland. Het is zondag 31 mei. Een kort overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag. Met veel fakkels, gezang en vooral een gevoel van trots zwaaide Arnhemuiden gisteravond hun Jan-Paul van Hekken uit. De voetballer vertrok naar Zeist om zich daar met Oranje voor te bereiden op het WK in Amerika. Het is gewoon een echte Arnhemuiner. En dat is toch ruig, een Arnhemuiner. En wie neemt nou zelf al? Ik vind dat gewoon kittenruig. Prachtig, mooi moment om met heel Arnhem aan te moedigen eigenlijk. Van Hekken zag een paar honderd dorpsgenoten bij zijn uittocht. En daarvan was hij zichtbaar onder de indruk. Ja, het is geweldig. Ik word bijna emotioneel van. Zoveel mensen die allemaal van mij komen en iedereen zo betrokken. Dat geeft natuurlijk een geweldig gevoel. Dus ik kijk er heel enorm naar uit en ik ga voor iedereen mijn best doen. Over precies 2 weken begint het Nederlandse elftal aan het WK. En in Arnhemuiden kunnen ze niet wachten om hun held in actie te zien. Met hem in de basis, dan komen de prestaties vanzelf. Ik vind hem een goede voetballer. Ja, ook omdat hij uit RMU komt. Dat vind ik juist eigenlijk het leukst. Ah, dit was gewoon een geweldig jongen voor een speler uit RMU. Dat vind ik echt geweldig. Daar heb ik een kippenvel van. Schitterend. Op het strand van Wemeldingen wordt door groepen jongeren regelmatig veel afval achtergelaten. En dat zijn bewoners nu spuugzat. Het is vooral 's ochtends, als ik rond 5:30, 5:45 ga ik hier lopen. Ja, en de laatste paar dagen wat ik eigenlijk heb gezien was complete ravage. Het was net alsof er een bom was gevallen. En dan heb je het echt over glasscherven, condooms, slipjes. Ja, fijn, je kan het zo gek niet verzinnen of je vindt het hier. Is het ook gevaarlijk? Nou ja, net zoals ik natuurlijk net al zei, hè, glasscherven, dat spreekt voor zich als je daar instapt, een kind of een hond of jijzelf. Ja, dan heb je best wel een groot probleem, naast dat het zeer doet. Ja, ik vind dit wel gevaarlijk, ja. En natuurlijk ook voor het milieu, de zee, alles wat niet opgeruimd wordt, wordt ook door de zee mee teruggenomen. Dus ja, dit hoort niet. Dit hoort gewoon niet. En daarom is het tijd voor actie, vinden de bewoners. Ze roepen de gemeente en politie op om extra te handhaven, maar hopen ook dat jongeren zelf verantwoordelijkheid nemen. Als er nou eens één iemand zou zeggen van jongens, dit kan niet, hè? Laten we dit nou gewoon eens opruimen. Er hoeft er maar 1 of 2 te zijn in de hele groep. Wees die persoon. Hè? Ik nodig je ook gewoon uit. Wees die persoon, ruim het op, want je verpest het voor jezelf. Straks mag je hier niks meer. Laat het met z'n allen leuk en gezellig houden, zodat je ook gewoon lekker je ding kan blijven doen. Tuurlijk, hè? Ga lekker je drankje doen, maar ruim het op. Het is niet moeilijk. Doe je thuis op je kamer toch ook? De gemeente Capelle zegt bekend te zijn met het probleem en prijst de inspanningen van bewoners om het strand schoon te houden. De Zeeuwse gemeenten en de Zeeuwse reinigingsdienst zijn samen een campagne gestart. Welkom bij Het is groen, niet grijs. We zien dat er nog 30% GFT-afval in het restafval zit. En dat is super zonde, want het kan gescheiden worden, verwerkt worden tot compost. En in het restafval wordt het verbrand. Heel kostbaar. Zijn jullie op het idee gekomen om het op deze manier te doen? We hebben eerdere campagnes, bijvoorbeeld met advertenties in de krant gedaan, met borden in de gemeente. We willen het nu een keer op deze manier proberen, om misschien ook net een andere doelgroep aan te spreken, zodat het in de toekomst hopelijk wel goed gaat. De campagne loopt nog tot eind juni. De laatste dag van Festrock in Hulst stond dit jaar volledig in het teken van jongeren, oftewel de Next Gen. Ze zijn niet alleen als bezoekers op het festival te vinden, maar ook achter de schermen hebben ze een belangrijke rol. Vandaag ben ik eigenlijk een beetje de coördinator van de artiesten backstage, de podiums. Wij zorgen voor de op- en de afbouw van het festival. En tijdens het festival helpen wij met allerlei dingetjes. Gaan de dingen fout, gaan de dingen stuk? Moeten er ergens iets naar getransporteerd worden? En daar zorgen wij eigenlijk voor. Festrock biedt jongeren de kans om mee te werken, zodat ze praktijkervaring op kunnen doen in de evenementenwereld. Het is echt gewoon heel fijn om omringd te worden met mensen die zo gemotiveerd zijn, zo hard werken, die hier zo elke dag staan met een glimlach op hun gezicht. Ook al zijn ze een beetje moe. De dieptepunten, moe voeten, denk ik gewoon. Voor Bram smaakt de ervaring die hij heeft opgedaan naar meer. Het is een enorme uitdaging, dus een eigen festival op poten zetten, zeker in deze grootte, vind ik misschien wel enthousiast. Maar ja, ik vind het ontzettend leuk en ik wil er graag in de toekomst ook echt nog wel mee bezig blijven. Het festival duurt nog tot vanavond 11 uur.
Het was vandaag een dag waarbij we even konden bijkomen van de hogere temperaturen van de afgelopen week. En ook gisteren werd het nog 24 tot 28 graden, maar vandaag stroomde er koelere lucht binnen. En dat konden we meteen ook merken, want het was frisser met een matige en aan zee soms vrij krachtige westenwind. En daarbij bleven de temperaturen liggen tussen 20 en 23 graden. De zon liet zich geregeld vaak zien, afgewisseld met wat wolkenvelden, maar het bleef overal droog. Vannacht keert de rust terug, de wind die is dan zwak en komt uit het westen. Er zijn mooie opklaringen en het koelt af naar 14 tot 17 graden. Morgen krijgen we opnieuw een vriendelijke dag. Regelmatig is de zon te zien. De temperaturen liggen tussen 21 en 23 graden bij een zwakke tot matige zuidwestenwind. Daarna wordt het wel een stuk onrustiger en wisselvalliger. We krijgen meer wind, meer bewolking en ook veel regen- en onweersbuien. En de temperaturen die komen dan te liggen rond de 20 graden. Meer nieuws en ook een uitgebreider weerbericht op onze site en onze app. Nog een hele fijne zondagavond en graag tot morgen.